Ik zat van de week te surfen en ik zag een gouden plaat op internet. Ja, dat klopt. Ja, maar zodra die verkocht is, komt er gelijk een nieuwe. We zijn met een nieuwe bezig. Want zeer binnenkort komt er een cd-single uit. Ach, een vinylsingle moet ik zeggen. Een vinylsingle met een hele mooie gouden kleur. En onze allereerste Steeds weer huil je. In de originele vorm zoals hij was, komt op vinyl. Daar is het voor ons allemaal mee begonnen. En we zijn er door iemand gevraagd die zei van... God, ik wil daar zo graag een vinylsingle van uitbrengen. Lijkt jullie dat wat? Ja. We zijn op het moment heel druk met een kerstsingle en die komt 28 november uit. Dus het loopt allemaal een beetje tegelijk. Maar we zijn er gelijk, dat gaan we doen. Lijkt ons hartstikke leuk. Het is de eerste keer met ons tweeën dat we op vinyl staan. Dus dat lijkt me hartstikke leuk. Dus als tweede track komt er nog een nummer op. Ja, die is nog nooit eerder uitgebracht. Dus dat is ook weer wat nieuws. Dus dat lijkt me hartstikke leuk. En het leuke is, mijn dochter is 15 en ze zei van, wat is dat dan voor een ding? Dat wordt wel grappig. Ja, want hebben jullie nog wel een platenspeler thuis dan? Ja, die hebben we nog. Ja, de kroeg is los. En de burgemeester was in Rebberoer. Ja, wat was daar het verhaal achter? Ja, ik heb heeft een heel stuk in de krant gestaan bij ons over de kroeg. En het hele gemeentebeleid zeg maar, was al in Rebberoer. De burgemeester had al een brief geschreven. Dat ze moesten maar bij ons op bezoek even een kijkje nemen. Maar alles is goedgekeurd. Dus zowel door de brandweer als door de gemeentebestuur. Het is een oefenruimte voor beginnende artiesten die we begeleiden. En we nemen wel videoclips op. En het is ook een bedrijfskantine.